Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw. Ik heb een gast en dat is een oud kaplaan van de Christoffelparochie. Een man, of een jonge man uit het Geleense, uit het Melixse moet ik zeggen. Nu pastoor in Eigelshoven. En met een bijzondere boodschap. En dan ga ik hem zelf even vragen. Mark Hemels, pastoor in Eigelshoven. Wat is de bijzondere boodschap? En wat heeft dit met de doelstelling van aanstaande zondag te maken? Enigszins een beetje. Vertel eens. Nou, de boodschap is dat ik het leuks heb metgebracht, een leesplankje. En ik vind een leesplankje een leuk product, een nostalgisch product, ook van die iWord bewaren en doorgeven. Ik ben dit jaar bezig geweest en heb ik ook op de markt gebracht een Meliker leesplankje. En hier neven mij zit ook een Melix meidje. Ja. En ik ben zelf ook van Melik, tenminste opgegroeid. Ik heb dus een Meliker leesplankje op de markt gebracht en in het kader daarvan heb ik gesprekken gehad met Pierre Bakkes. En toen houden we het over, wat zeggen ze in Remun, honge, maar ook kilef. Ik zeg, wat? Kilef? Wat is dat? En ik geef ook les op de priesteropleiding en dan geef ik ook Hebreeuws. En ik denk, wie kent dat nu? Kilef, dat is Hebreeuws, dat is Jiddisch. Kelef. En dan ben ik eens een beetje gaan studeren op dat bijzonder Remuns, zeg maar. Niet het standaard Remuns, maar het Remuns van, voornamelijk van het veld, denk ik. En het is een taal die het zou ze etiket op kunnen plakken, Bargoens bijvoorbeeld. En het is een bedreigde taal. En ik heb een Bargoens plankje gemaakt. Een Remuns Bargoens plankje. En dat staat hier. Een redelijk kleine oplage, eerste oplage, dus even afwachten wie het gaat lopen. Maar alle baten gaan ook naar de voedselbank. Nou, dus als we er 100 verkopen, we een paar €100 voor de voedselbank. Nou, dat is een mooie boodschap. Ja. Eigenlijk, toen ik daarvan hoorde, en we hebben jarenlang, 40 jaar lang revues gemaakt in de orangerie, die altijd uitverkocht waren. En Oostalische boek, bij de Veldmuis, er waren 3 broers, Ben, Koos en ik. Dat was heel vaak Burgoens, heel vaak. We noemden het eigenlijk nogal. Maar die kwamen de mensen van heinden en ver. Die kwamen speciaal naar die orde. En die spraken dan ook die woord uit. Hè. Ik zal voor de nu, die dat nu net misschien kunnen zien, maar sossum, een coachje. Een coachje is een mets. En een bult, ik ga naar de bult toe, zeggen we. Dan betekent dat een beetje ABN, we gaan naar bed. Maar nee, die gaan niet naar bed, we gaan naar de bult. De rispels, de hoor, om iets te noemen, kazer, dat is gaat te smikkelen. De bootkiet, als het net eerst wat zit nu eigenlijk, de bootkiet, dat is gewoon de wc, hè. Ja. En al dit soort teksten die opstaan, een schmerrie. Een schmerrie, het is al verboden om sigaretten te zeggen op vandaag de dag. Maar uit wat vroeger, als ze zeggen, ik ga me even een schmerrie roken. Dan vroeg ik me al in de jonge jaren, wat bedoelen die nu, hè? Maar een schmerrie is simpelweg een sigaret. En als ze al dit soort teksten zuzen, dan vind je dat in elke zin, eigenlijk, zeker in het Remuntje verder op de camp en ook een heel iets op de Donderberg, maar ook in elke kroeg, zou dat leesplankje moeten hangen. Je ziet die jongen Remuntje vergoest plankje. En gewoon voor de fun. Voor de fun moet een plankje daar liggen. Maar wie kunnen we nu in de pastoor daarbij om de Burgoense taal? Ik snap het, ik zie die ook een hoog buur liggen. Burgoens, dat is natuurlijk... Maar kijk, mij geïnteresseerd de achtergrond van die woord. Sossum, hè? Ja. Dat is Hebreeuws, soes. Ja. Dat is Jiddisch, Hebreeuws. En dat vind ik interessant. Betskes, eier, eikes. Als de Hebreeuwse Bijbel bestudeert, dan komt dat woord tegen, betza. Wie komt een Hebreeuws woord van 800 jaar voor Christus, wie komt dat op de camp terecht, in het veld, in het dialect? Dat vind ik interessant. Ja, Veer hebben vroeger altijd gehoord dat het ook een beetje uit Mokum komt. En we hebben natuurlijk ook, we weten allemaal dat in Amsterdam heel veel mensen woonden die de Hebreeuwse taal natuurlijk wel machtig waren. Ja. Dus misschien ligt toch wel een beetje
is het met verroes. Ja. Verzeggen ook wel eens, is een chappentaal, werd ook wel eens gezegd. Terwijl dat helemaal misschien niet waar is. Je kent dat ongetwijfeld. Nee, ik zou dat etiket niet willen gebruiken. Het is kramertaal, zeg maar. Voor eenvoudige handelaars onderweg. En die ontmoeten andere handelaars, voddele kremers. Je had vroeger een scribent, en dat was die Winze. En die schreef, men zegt, en die had dit soort teksten. Die kwamen in hem zien vooral voor. Omdat hij natuurlijk ook als zodanig opgevoed was, Nico. Prachtige verhalen, met een hoop fantasie. En die kwamen die woorden voor. En dat is heel erg bijzonder. Maar we hebben alle leesplankjes gehad, het medische zeg je al. En we hebben ook een leesplankje. 35 jaar maar nu een leesplankje, wat ik begrepen heb, het is een leesplankje, dit is dan toevallig een houten, maar er is ook een leesplankje met 2 kanten. Dit is met 2 kanten. 2 kanten. En de vertaling staat op de achterkant. De vertaling staat. En waarom is dit in het groen, Mark? Wat denkt ze, Dree? Ik zou niet weten, de kleur is natuur. Dus we denken het veld. Het veld, zeker. Geweldige van ogen. En aan de andere kant staat Romeins leesplankje, maar er stond diezelfde woord. Dus hier staat sheethoes, staat aan deze kant, en aan deze kant staat bootkiet. Dus het dialect Romeins is sheethoes, maar in het Burgonds is het bootkiet. En dat is natuurlijk zo bijzonder als je denkt, ik wil het wel even zo hangen, maar ik kreeg wat deftige gasten. Je reed het plankje om. En het kan ze natuurlijk wel de andere kant laten zien. De sheethoes is ook niet zo deftig. Nee, dat is ook niet zo deftig, maar Romeins is dat natuurlijk wel zo. Ja, dus zeker. Ik bedoel, bij ons toe zaten ze vroeger nooit gewoon naar het toilet, wie we spreken. Nee. Dat kwam door de Rijn passen. Maar ik vind het zo bijzonder, maar wat geeft nu zo'n plankje kosten? En hoe kan de mensen het kopen? Ja. En wanneer is het te koop? Het gaat vanaf dadelijk is het te koop. Vanaf nu? Bij de poppendokter. En dan hebben we aan de Munsterplein. Wiermans op het Munsterplein? Ja. En bij de VVV in op de Meert. Op de Meert, ja. Voor 12,50. Voor 12,50. En dat is echt niet duur, ja. Nee, dat is... Er zit echt veel vrijwilligerswerk, ook in de tekeningen en het ontwerp. Alles is vrijwilligerswerk. Voor 12,50 €. En dan sponsoren ze ook nog een beetje met de voedselbank, ook nog. Ja, ik zo schat in €1,04 is dan winst. Ja, dus 30% van dit plankje wat verkocht werd, gaat ze ongeveer naar de voedselbank toe. Dus ik zou zeggen, mensen kopen honderden van die plankjes, die zullen dan weer steeds bijgemaakt moeten weer en nemen gaan. Ja. Maar als je snel wil zien, die of je die feestdag, wilt je nog zo'n plankje hebben, zorg dat het pieken. Ik wil er nog aan aanvullen maken, dat kunnen ze ook bij de VVV in de winkel dadelijk, en bij de poppendokter. De VVV heeft een webshop, dus iedereen die niet naar Romein kan komen, of die niet zo goed turbijn is, op www.Hart van Limburg, webshop Hart van Limburg, daar kun je dat plankje ook bestellen. Ideaal. Dus iemand die geëmigreerd is naar Australië of Nieuw-Zeeland of weet ik wat allemaal, ik wil dat Romeins plankje hebben, want je hebt ook vroeger hier gewoond. Die kan dat dan ook bestellen. Je hebt natuurlijk het portokosten bier, maar dat zou zomaar kennen. Ja. En ik weet zeker dat in die landen de mensen ook naar ons kijken. Ja. Tuurlijk. Ja. Nou, wat moeten we hier nog aan toevoegen? Want is dit nu echt het einde van uw Burgoense stappen die je wilt zetten? Want ik zie hier een hele Burgoense beuk liggen. Ja, daar kunnen ze eigenlijk wel eindig op studeren, joh. Maar als qua plankje is het natuurlijk een aardigheidje. En eindig, maar is dit het begin van een Burgoens woordenboek, Romeins woordenboek? Zo kennen? Er zijn lijsten gelukkig gemaakt door onder andere door voornamelijk door Pierre Bakkes. Ja. Maar we moeten ons echt wel realiseren dat het een bedreigde taalvorm is. Maar ons eigen dialect is al bedreigd. Ja, precies. En ik weet bij mij, en ik woon dan in Eigershoven, een gehucht hierop, dat is de Groenstraat. Daar werd echt ook Burgoens gesproken, maar in stand gehouden, ook met toneelverenigingen en et cetera. Oh, geweldig. En dus we moeten echt, het is ook een beetje bewustwording van, ik vind het een rijkdom. Ja. En Romeins werd nog een beetje gesproken, maar we moeten ons geen illusies maken. Nee, maar ik zie ons niet morgen in de gemeenteraad ook een paar Burgoense woord gebruiken, want dan meen dat ze van een andere wereld kunnen. Ik denk wel dat het wat er ook heel schoon is, dat we eens gaan kijken wie we dat op je scholen kunnen gaan promoten. Zeker. Ja. Met zo'n plankje. En er zijn er genoeg die dat misschien willen.
zelf ben ik nu dadelijk invalkracht. En ben heel erg voor dialecten gebruiken. Dus dat is zo, dat Romeins Burgoens, juist ook in Romein, dat laat zien dat er meerdere soorten dialecten zijn. Ja. En trouwens het Melijker Plankske, hebben we al over gehad. Hè? Ik heb een tweede. We hebben genoeg leuke woord. Ja, zeker. Ja. Maar nu even een uur naar Egelshoeven. Wie gaat het door af met een Midden-Limburgse pastoor? Gaat het er goed af? Ja, het is, zeker. Ja. Dus Egels is fijn door om te wonen. Egels, ja. Dat is geweldig. Zeker, ja. Ik vind het geweldig dat je hier vandaag de reis vanuit Egelshoven naar Romein hebt gemaakt om het te presenteren voor Romein. Maar ook nog een keer ten behoeve van de mensen die helaas van de voedselbank moeten gebruik maken. En dat, ik zou willen zeggen, kom allemaal zo'n plankje. En dan kunnen we mooi doneren aan de voedselbank. De oproep van Rob Pompen is nu dat ik Ramon Nieuws komt daar zaterdag op terug. En dit is het eerste exemplaar, dat wou ik Geraan aanbieden. Dan gewoon echt wat het kost, die 12,95, gewoon echt dan direct als het kind met een tikkie overmaken naar de voedselbank. Want ik wil natuurlijk vermogenspoliticus sowieso niets aannemen. Maar ik wil het natuurlijk heel graag aan de voedselbank doneren. Ja. En dan voor het begin maken van een prima rekening. Dus nu, kom een keertje. Mark, hartstikke bedankt dat ze hier is gekomen. En gang zo door. Want ik ga even het dialect, maar ik ga nog meer van het bijzondere dialect. Absoluut. Ja. Dankjewel. Ja. Dus hop naar de poppendokter. Ja. En naar de VVV-kantoor. Zeker. Goed zo. Ja, of online, hè, zoals jij zegt. Ja. Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen.